De Oldenstraat, Bergrace, Boerderijtje, Hans Burgersdijk. We zitten hier in een ontzettende grote troep, zou ik maar zeggen. Het lijkt alsof hier iets gebeurd is. Wat is er aan de hand? Nou, het is nu echt definitief. We gaan nu het pand hier verlaten. We moeten weg. En we zijn nu bezig om alle spullen bij elkaar te zetten. Want dat wordt op transport gezet naar Oekraïne. En wat voor spullen, over wat voor spullen hebben we het? Wat heb je nodig bij het organiseren van een loop, motorbike of een wandelevenement? Alles gaat weg. Alles behalve de hardlopers, alle aan concrete materialen van het hele bergrace gebeuren. Ja, dat ligt hier uitgestald. Precies. Ja, alles ligt hier uitgestald. Van startboog, finishboog, springkussens, alle borden die er zijn, startnummers, spelden. Je kunt niet zo gek opnoemen. Alles is hier zo. Ik weet van jou dat je moeite gedaan hebt om binnen Wageningen je bergrace evenement een nieuw leven in te blazen met eventueel iemand die het over zou kunnen nemen. Waarom is het niet gelukt? Ja, dat is voor mij ook de grote vraag en ook het jammer voor mezelf. Ik vind het jammer, ik had het leuk gevonden als het door was gegaan. Maar we hebben nog 5 evenementen bedacht hier in de regio. In Renkum en op Doorwet en in Wageningen. Maar nergens kwam er respons op. Overal was er weer een excuus. Nee, dat mag niet en dit ging er niet door. Ja, en dan houdt het op een gegeven moment ook voor ons op. We hebben altijd, alle jaren, alle abonnementen, Facebook en de sites allemaal intact gehouden, zodat iemand zo kon overnemen. Ja, zelfs geen mensen hadden belangstelling, zelfs de gemeente had er geen belangstelling om daarin te investeren. Ja, daar wil ik iets van zeggen, want ik weet nog heel lang geleden dat de gemeente Wageningen het bergrace gebeuren in hun eigen promotiemateriaal gebruikte naar buiten van kijk eens wat er allemaal in Wageningen gebeurt. Hoe ondersteunend hierin, in wat er nu aan het gebeuren is, was de gemeente Wageningen? 0,0000. Weet je, we hebben ook nog een expositie gehouden in de Bergrace Shop van vroeger, of op de Bergstraat nummer 8. En daar heeft Hans Holleman een film van alle evenementen waar wij beelddragers van hadden, van gemaakt. Ja, fantastische film geworden. Mm. Er zijn ook een aantal mensen komen kijken, gemeentes ook komen kijken, maar we hadden helemaal geen aanleiding, mijn belangstelling om. Ze vroegen, hoe kunnen we doorgaan? Ja, dat vraag ik me ook al heel erg af. Maar ze zijn niet met een suggestie gekomen. Ze zijn ook met geen cent gekomen. Ik heb ook na het gesprek niets meer van hun gehoord. Ja. En dat vind ik ook een beetje vreemd. Ja. Toch? Ja, 40 jaar bergrace afgesloten. Ik kan me voorstellen dat je daar verdrietig van wordt. Maar ik zie een hele blije Hans Burgersdijk. Hoe komt het dat je nou zo blijmoedig bent terwijl je overdrachtelijk gesproken de deur achter je dicht gaat trekken? Ja, dat klinkt erg positief. Ik klink positief. Ik ben ook altijd positief geweest over de bergrace. Maar als je gisteren had geweest voor het interview, ik lag toen op de hartbewaking in het ziekenhuis in Ede. Ik heb gezegd, tot zover ga ik. En toen ben ik naar de dokter gegaan. De dokter heeft de ambulance laten komen en heeft mij direct naar het ziekenhuis gebracht. Ja, maar dat is goed. Maar we hebben ook s'avonds gekregen een positieve bericht. Zijn contacten met een organisatie in Nederland die meerdere ritten maakt naar de Oekraïne en naar achter het front. En die komen straks onze materialen in principe ophalen allemaal. En die worden nu allemaal voorbereid. Hoe gaat dat? Ja, het is triest, maar de bestemming maakt het heel erg goed. Ja? Dit is geen gemekken over geld. Ze krijgen gewoon alles. Wat ze maar willen hebben. En je zag net, de shirts worden weggedragen. De lampen worden weggedragen. De springkussens. De start- en finishboog. Alles mogen ze gewoon hebben. Ja, en dat geeft me wel heel veel voldoening en plezier. Dat het toch een goede bestemming heeft gekregen. Want het was ook nog een probleem. We hadden hier 30 beesten lopen. Die hebben ook allemaal kwijt moeten. En die hebben ook... Er was vragen voor een slachterij, iemand die zich ging slachten. Maar dat kon ik niet over mijn hart krijgen als ik al die jaren met die beesten heb. En dan de nek omdraaien of zoiets ergens. Maar dat, die zijn allemaal goed terechtgekomen. Die zijn allemaal goed terechtgekomen. En dat is ook erg leuk, vind ik. Ja. Ja, op 3 verschillende plaatsen. Bij meneer Van Dijk op de Wageningse Afweg, op de Rijnsteeg, bij familie Jansen. En op de weg hier achter bij de Borns tegen die boerderij, daar zijn de geiten naartoe gegaan. Dus allemaal hebben ze een goede bestemming. Dus het wordt iets makkelijker voor me. Er is geen stress meer. Want ik heb op een gegeven moment, het was s'nachts, en toen heb ik gezegd, oh, is dit zo? Verder ga ik niet. Verder, dat is mooi geweest. Nou zitten we hier aan de Doldenstraat in Wageningen in een mooie, idyllische boerderij. Wat gaat er met deze boerderij gebeuren?
Ik heb heel kort met de projectontwikkelaar gesproken en met meneer Kroon, die is eigenaar van de... Ze weten het niet. Wij moeten het nu leegmaken, want dan kunnen de foto's worden gemaakt. Dan komt het in de publiciteit. De boerderij is hier gewoon te koop. Ze hebben gezegd, en dat heb ik ook gehoord tijdens besprekingen hier in de wijk. De mensen vonden het jammer als deze karakteristieke boerderij weggaat. Ja? En nou doen ze een poging, als er iemand met veel geld heeft, om dat te laten kopen. Ja? Ik weet niet wie dat gaat doen, want ik ga niet zeggen hoe het erbij staat. Ik vond het ook een mooi pand, maar het was een mooi pand omdat het zo authentiek was. Ja, krakkemikkig en noem maar lek en noem maar op. Dat was het leuke en koud. Maar dat geeft de sfeer. Als je het moderniseert, dan wordt het een ander verhaal. Maar dat is mijn mening. En die meneer die het koopt, die heeft zeker veel geld, want die moet er gewoon heel veel aan doen. Dus... Maar dit was dus de echte finale van het hele bergrace gebeuren. Ja, ik heb heel vaak gehoord. Ja, je hebt weer wel bedacht. Ja, nou heb ik inderdaad wel bedacht dat het echt afgelopen is.